We zijn vandaag bij de Amsterdam Arena om mensen te interviewen. Ik moet eerlijk bekennen dat ik daar niet wakker van lig, maar dat ik me wel bewust van ben. Ik zit er wel eigenlijk mee. Nee, ik woon gelukkig 3 hoog, hè. Dat scheelt ook wel. Nou, niet echt, maar ik hou me er op zijn tijd mee bezig. Gewoon, ik denk er hier en daar over na, praat er af en toe over, maar dat was het, zeg maar. Nee, helemaal niet, man. Nou, eigenlijk niet. Want voor mijn idee hebben we het toch wel redelijk goed geregeld met de hele infrastructuur en alles wat we hebben gedaan in Nederland. Dus ik weet niet dat het nu op dit moment een heel groot probleem is. Ik lig er niet wakker van de klimaatverandering. Maar ik vind wel dat het een onderwerp is dat iedereen aangaat. Want het is gewoon belangrijk voor onze toekomst, voor mijn kleindochter bijvoorbeeld. Want die moet alles nog meemaken en die moet nog opgroeien in deze wereld. Korter douchen. Want meestal sta ik er een half uur onder. Nou, is niet goed voor te veel water en zo. Ben ik wel bewust bezig met de waterverspilling en dat soort dingen. Dus thuis met het gebruik van water ben ik ook een beetje zuinig in. Leer ik mijn kinderen ook. Ik neem ook voor zoveel mogelijk de benen. Gewoon fietsen, lopen. Ja, ik fiets en loop eigenlijk alles. Ik heb geen auto. Nee, dus dat vind ik al behoorlijk. Hier en daar afval scheiden en zo. Afval scheiden, dat doe ik wel. Ik scheid sowieso mijn afval en over het algemeen probeer ik ook zo min mogelijk plastic aan te schaffen. We gaan niks goeds te zeggen hebben, want we maken er een zooitje van. Ik denk zelf niet echt goed. Omdat ja, veel plastic overal, afval overal. Wat hebben jullie ervan gemaakt? Kijk hoe het eruit ziet. Ja, we zijn eigenlijk onze enige leefplek, om het zo te zeggen, aan het verwaarlozen. Ik denk niet dat ze heel blij zijn, nee. Nee. Ik hoop dat ze er nog kunnen zijn, dat meen ik echt. Ik denk dat toekomstige generaties niet heel blij gaan zijn. Ik denk dat zij gaan zeggen dat we echt voorzichtig moeten zijn. Nou, ik hoop dat ze dan zeggen van nou, fijn dat jullie hier al bewust over nagedacht hebben. Besparen die handel. Wees inderdaad een beetje zuinig op de aarde. Dat wel. Wees gewoon netjes, gooi je troep in de prullenbak. Probeer zo clean te zijn als je kan. Ja, scheid je afval. Gooi niet zomaar troep op straat, weet je. Leef gewoon bewust. Draag allemaal je steentje bij waar je dat kan. En geniet ook een beetje van het leven ondertussen. Gooi geen plastic in het water. Ja, vernietig het niet, want we hebben er maar één. Dat is slecht voor de dieren. En het is slecht voor de dieren, dat is heel waar. Boodschap van de dag, duurzaam leven.